Ja, ik kan net stilzitten. Ik kan net stilzitten, want dan pakken ze mij gelijk. Ik probeer wel ja, om dat van mij uit te zetten, maar ik zit gauw in denken en uitdenken. Het hele leven belangrijk. Nou zo, hè? Nee, ik ben net een stilzitten. Ah, goedemorgen. Ja, ik zal het je geven. Ja, ik deze Alsjeblieft. en jou die. Ja. Zo is het klaar. Ja. Dan wens ik je lekker eten zo dadelijk. Ja. Maar zo, Ja. tot een andere keer. Ja. Ik ben Jan Kiewiet en ik ben 89 jaar. En ik doe al 25 jaar tafeltje vrijwilligerswerk. Wat vinden jullie nou zo mooi aan dit werk? Nou, de voldoening en het omgaan met de mensen. En ik ben blij voor mezelf dat ik nog wat voor de mensen doen kan. Goedemorgen. Ik heb een mailtje voor jou. Zeg het maar even los, maatje? Ja, alsjeblieft, zal het er al. Kan ook leren. Ja, dank u wel. Ja. Hoe lang kun je hier nou met trokken hier? Nou, nou, ik begin nu aan met 25e. Maar ik weet net dat ik het vol. Ik doe het zo lang als ik het kan. Ja, want ik vind het heel mooi werk. En krijg ik als is, ik kan net stil zitten. Dus ja, en vind ik mooi. Ik heb hier voor jou een raggenbreid met spek en aardbeienvla. Je komt denk ik wel bij mensen thuis die jonger binnen. Ja, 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 niet minder wel. Ja, ja, dat is zeker een brother, ik ben jonger dan mij. Maar weet je wat het is? Het is raar om senior te zijn, ik voel me wel senior jonger. Ja, ik had geluk, ik ken alles nog. Toen mijn vrouw nog leefde, maar dat is nu 3 jaar alleen, toen heb ik een jaar eten zien. En toen ze er net mee weer, toen had ik dan een jaar gedaan, maar toen heb ik het nog trouw. Altijd te vallen en weer opwarmen en wat aan. Dus ik krijg van het eten nou van Sinningen. En die bezwaar ik in Appeltje.